Ronde. Verder. Helder. Maar met het. Ja. Maar weet je, als je een keer misschien een keer dan ja? Ja.
Marcel! Is dat vakantieruimte van één trap vanaf? Zijn dat vakantieruimte van één trap? Ja, dag samen met de cursus. Ja. Çekti. Gel lan. Nasıl bamadın? Sıkıratma. Kızım lan. Ret.